En ik kom auditie doen voor Kijk TV. Hey, welkom bij Kijk TV audities. Hoi. Neem plaats. Wat is jouw naam? Ik ben Jana Ben. En wat zijn je hobby's? Waarom kom je hier? Ja, ik zit op kickboksen en het toneel. En ja, waarom ik hier kom, het lijkt me wel leuk om mee te doen aan Kijk TV. En wat wil je eigenlijk gaan doen voor 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen? Het lijkt me wel leuk om naar de Saftingen te gaan. En gewoon ja, een beetje zwemmen en daarin en zo. Ja, en wat is dat dan? Dat is een land en er ligt allemaal modder. En ja, daar kun je eigenlijk in lopen, maar het is leuker om gewoon in te gaan spelen en zo. We zijn hier vandaag in Terneuzen bij Toonbeeld voor de audities voor Kijk TV. Waarom doe jij audities? Het lijkt me gewoon leuk om mee te doen met Kijk TV. Heb je al ervaring? Ja, ik heb al eens gepresenteerd bij Omroep Hulst. En heb je al plannen om te filmen? Het lijkt me wel leuk om misschien een ding te doen bij de Saftingen. Nou, en wat vind jij dan zo leuk aan Kijk TV? Je mag dan heel veel filmen, je hebt het heel veel vrij om te doen wat je wil doen en dat is gewoon leuk. En wat voor dingen heb jij allemaal al gedaan? Ik heb al best wel veel gefilmd. Ik heb pesten gefilmd, respect gefilmd, volgens mij stellingen, bloopers, heel veel. We kronen je nu tot Kijk TV reporter. Ja, leuk! Gaan we meteen naar de eerste opname? Ja,